Mozes dat koos het water splieten. Ja. En weer gaan ze aan de manier splieten, zodat Geer het filmpje goed kan zien. Weet je naar de kijken, Ja. alsjeblieft. Even voor alle volgende kandidaten, dat weet je allemaal vast. Ook de Lu met de tuba, die... Hallo. Of heb je de celest? Heb je de celest? Dat is de blauwe zee, hè? Ja. Het is de rode zee van de blauwe zee. Goed. Ja, geweldig. Ze kennen allemaal geen Noordlijns, heb ik niet laten vertellen. Ja, sommige ben ik beperkt, ik weet het hoor. Verwond je ze ja tot succes, ik kijk even naar de jury, is de jury klaar? De jury is weer hartstikke klaar voor, ze zijn geen klaar voor. Publiek zijn geen klaar voor. Dan is hier voor u, dames en heren, uw zusteren, rek het niet dan